Jeder met pensioen. Kind dat aanslag wel, of moeten we echt al hier langer trobwerkje? De Lelylijn, is dat nog wel een realistisch verhaal? En hoe gaan Frieske gemeentes om met de opvang van asielziekers? De Frieske Wieken, met Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland bepraten we weer de actualiteit en politiek van uw provincie. En dat bepraat ik goed met de volgende gasten. Hij wie op zijn 21ste al master op de school met den Bijbel in Bedum. Werken alweer in Rotterdam, maar groeide op in Friesland. En is nou de vastzitter van het vakbond CNV, Piet Fortuyn. En hij is hikke en tuin op het Jereveen, wethouder van de PvdA in die gemeente. En hij kan heel goed, heb ik begrepen, typetjes Nijadwan. Jelle Soetendaal heb ik dat leidje. Hij was 18 jaar lang lid van deputaire steden van de FNP. Hij wil wagen de stadsrochten van Dokkum op te sissen en is burgemeester van Noord-Eerst Friesland, Johannes Kramer. Mijn naam is Roelof de Vries en dit is de Frieske Wieken. Friese instanties willen net dat de maximumsnelheid op de Afsluitdijk Oedijs omheen gaat. Als het onder het kabinet leidt, gaat de maximumsnelheid hier Oedijs weer naar 130 km in de uur. De verwachte tijdswinst zijn 3,5 minuut. Ja, en 130, ja, dat betekent het gewoon dat de kans op een dierlijk ongeval volle malen grutter wordt. Wat maakt het nou eigenlijk uit? Het scheelt maar een paar minuten. Het ligt in uw provincie heel iets minder te gaan met spinnen. Ze zijn spinnen die zijn gevoelig voor trillingen van stemvorken. Maar dit lijkt een web ervan te zijn. Stemvork, nou moet je eens kijken. Bijt dus ook echt in die stemvork. Dat voel je ook als je hem vasthoudt. Knak, knak, knak. Ze denken echt dat het een insect is. De politie docht onderzoek naar de onrust justion in Snits. Het is al langer onrustig in de week. Bij gewoon hebben de incidenten diepe sporen achterlaten. Dat wij er nooit denken om te verhuizen. Op het moment dat dus hun haast onder de bank roepen wil, wordt het hier om je uit te gaan. Het is een heel iets groter probleem hè, in Friesland. Boeren die benaderen worden door criminelen. We gaan vandaag weer in actie de boeren op. 1 op 20 boeren die schijnt in Friesland wel eens benaderd te worden. Mijn dubieus voorstel. Dus het is belangrijk dat boeren hier op attent worden. De trostreamlocatie voor Oekraïnse vluchtelingen in het Jereveen lid voor eerst Jinna en Meeskenta. Zodra het helemaal leeg is, dan moet er ook even grondig schoongemaakt worden. Want de hygiëne, eerlijk gezegd, laten ook wel momenteel mensen te over. Ja, dat wie de Aroene Frieske Wieken. Welkom alweer aan deze tafel. De komende, nou ja, het is 40, 50 minuten keer wij je praten over de actualiteiten in Friesland. We hebben ik aan Jum vregen om een moment van Jum Wieken. Dat maar van alles wezen. Privé, zakelijk, uit de politiek wij. Piet Fortuyn, je bent vastzitter van het CNV. Wat betreft jouw Frieske Wieken moment? Nou, het is net echt heel Fries, maar mijn leven werd van de week een beetje leeft door zware beroepen en alles wat ermee te maken had. Maar daar hebben we het straks vast nog wel even over. Zeker. Maar mijn leven wordt op dit moment een beetje bepaald door zware beroepen en eerder stoppen met werken. Daar hebben we het inderdaad zeker aanstaan nog langer over. Jelle Soetendaal, vastzitter of wethouder van de gemeente Jereveen. Wat wie jouw Frieske Wieken moment? Ja, ik mocht van de week het jachtseizoen openen. Toen ik dat voor de eerste jaar dacht ik van nou, dan moet ik ergens mijn boswachters het bos in, maar dat wie het door de Jongerijn organiseert op het Heerenveen. Ja. Jachtseizoen, het programma. Oh ja. Dus dat, ja, niks afzitten. Nee. Oh. Sterker nog, ik dacht dat ik zo mooi fut startte koer, maar daarna liep het een beetje op de wedstrijd die Monty Python had, voor meesten zonder richtinggevoel. Dus ik zei start en het wie, ze stoten alle kanten uit. En daarna is achterna zitten op politie en BOA's. Oh, oké, maar bij Dongersvliet dan? Ja, vanuit het jongerencentrum. Dat organiseert samen met de Jongerijn. Ze hebben een inschrijving hier, het is op meer plekken in Friesland. En ik om in de kunde te komen met het jongerencentrum en het jongerenwerk en met de politie en de BOA's. En het is eigenlijk een soort van ticketje op een grote schaal, zeg maar. Ja, leuk. Heel leuk om te zien. Ja. Wat wie jouw Frieske, je burgemeester van Noord-Est Friesland, Johannes Kramer, wat wie jouw Frieske Week moment? Nou, ik wie begin van de week in Brussel, want ik ging de European Week of the Regions and the Cities. En, wat nog een keer? Ja, de European Week of the Regions and Cities. Ja, dat is heel moeilijk vol. Ja. Maar ik hier dan net zo mooi kregen over vrouw Halsema, maar in één keer kreeg ik een WhatsApp-bericht van Sharon Dijksma. Wij moeten in het VNG-bestuur zitten. En die Vereniging van Nederlandse Gemeenten. Ja, ik heb wat op LinkedIn zetten over die tweet van Wilders. En dat ik even net Sjoerd. En toen heb ik dat Sjoerd. En toen, dan ken ik even Sharon, dat zit ook in beeld. Van de meesten die luisteren de podcast. Ja. Geert Wilders had op X dit bericht plaatst. Het land uit met dat tuigen. Dat gaat aan over de meesten die in een pro-Palestina-protest op 7 oktober. En Halsema mag mee. En vooral dat laatste denk ik dat... Ja, mevrouw Dijksma een heel goed bericht hoorde. Dus ik repost, want dan wie ik het helemaal mee is. Ja, en waarom?
Nou, omdat het geen pasje houdt om een burgemeester maar zo'n dog whistle. Technisch juridisch zal het wel kloppen, maar het gevoel is duidelijk, hij wil Halsema het land uit smieten. En dat lijkt gewoon nergens nooit. Nee. Leeft dit een bod onder burgemeesters? Ja, wij hebben daar veel contact door gehad. Oebele Brouwer kwam uit het initiatief om daar een verklaring... om daar een verklaring en een soort verdwaan. En iedereen weet er hartstikke mee is. Ja, je staat eigenlijk al jaar achter Halsema, wat dat betreft. Klopt. Hoe mag je dit dan eigenlijk nemen, dit berocht van Wilders op X? Hoe kun je dit omschrijven? Is het onfatsoenlijk? Is het asociaal? Gaat het via de 4? Alles maalt daar wel. Het gaat alle grenzen te boeten. Het rekt ik, denk ik, een beetje de veiligheid van burgemeesters. Van wat is nog steeds, wat is net steeds, hoe is het opereren. Ja, en als de mensen in Twitter alles maar naar die tas smieten. Ja. Het is onbetamelijk, maar ik denk dat het iets loopt met het ambt. Absoluut. Ja. Ja, wat doet dat maar het ambt? Wat doet dat maar jou persoonlijk misschien? Is dat wel belangrijk. Ja, je verplaatst je natuurlijk in de collega in Amsterdam. En die heeft natuurlijk 2400 demonstraties per jaar. Hè. Vergeet net, er gebeurt heel wat. En wij hebben ook nog een paar demonstraties, maar let hem net vergelijken. En de burgemeester laat verantwoording al onder de gemeente. Net onder de Tweede Kamer, net onder de minister, maar onder de gemeente. En als je daar een probleem mee hebt, en dat is mooi, dan moet je bij de gemeente wijzen. Dan moet de gemeente de burgemeester op het vestje spuien. Maar wat doet dat met jou? Nou, lekker dat jou? Nou, net persoonlijk, maar ik vind gewoon dat het is gewoon staatsrechtelijke rot. En dat lijkt het maar worden. Maar ja, ik probeer het wel zuiver te lezen. Wij vormen machinaal een dik in de chaos en het racisme en de uitsluiting en alles wat er fout is in de wereld. Maar iedereen in Nederland, ruchters, politiemeesken, militair, maar ik gewone burgers, dat ze mooi door gewoon verkiezingen en dergelijke. Ja, en Wilders prikt een gat in die dik. En er komt wetten terug in en dan begint het uit te zetten. En dat is uiteindelijk het begin van het einde. Want dan maken we het tas staan. We moeten voor de rug steeds staan. Ja, dat is een goede metafoor. Hoe leeft dat bij Fide Fokkers, de burgemeester en bij jouzelf? Precies hetzelfde. En het is buitengewoon ondermijnend natuurlijk wat hij doet op die manier. Hè. Het is al moeilijk genoeg om in het ambt actief te wezen voor burgemeesters, wethouders. Het heel minder populair. Die bestuurders die het gewoon in de wien. En zeker in gemeenten, dicht bij inwoners. Dus wij krijgen alles maar op te lossen. Hoe hou je dit dat zien? Of is het net zien te houden? Nou ja, het past wel in de modus operandi van de heer Wilders om het op deze manier te doen. Dus ik denk dat het Tweede Kamer daar ik maar op aanspreken moet. Daar moet het gebeuren en wij met gewoon mijn elkaar wat er nou gebeurd is bij de burgemeesters samen zijn dat we dit net willen. En daarom is ik zo spietig dat uw premier een dag nodig heeft om het te veroordelen. Dat vind ik dan wel zo slim eigenlijk. Ja. Wils de politici over elkaar vallen over de tweet van Wilders. Beziek je Piet Fortuyn een regeling te treffen van jouw leden. Hoe laat is het vannacht ijs worden? Het wie vannacht nou, is een beetje wat treien dat ik het ministerie uitron. Ja, maar je kwam net uit de kroegrol in om 3 uur. Nee, maar hele oorzaken. Wat had je vannacht in? Wij hadden het zoveelste gesprek over wat bij ons is de zwaar beroepen, RVU-regeling. Feitelijk een vervolg op het pensioenakkoord van 4 Wierlien. Ja, een regeling voor vervroegde uittreding. Regeling voor vervroegde uittreding. Ja. Geen verregeling. Dus het is net voor iedereen, alleen voor mensen met zware beroepen. Ja. En we hebben 4 Wierlien een pensioenakkoord afsluiten. En onderdeel van dat akkoord wie van pensioenleeftijd gaat versneld naar 67. Maar wat doen we met de mensen die dat net redden? En daar moet er iets voor komen. Nou, in eerste instantie dachten we iets met mensen die 44 jaar werken hebben, maar het is technisch niet uitvoerbaar. En we hebben nu een tijdelijke regeling, die hoort takken meer op. Dat wordt 26. En dus we moeten nou iets nieuws bedenken. Nou, daar praten we inmiddels een paar maanden over. Ja, en vannacht had je mij onder andere de minister van Sociale Zaken. Van hij hem daar zitten. Ja. Hoe mag hij dat voorstellen? Dat begint om een uur of, ja, ik weet het net, Jochen, jij wat zien, je komt aan. En dan luidt het vaststel van de minister luidt valt clear? Nou, wie dat maar weer. Oh. Dus wij zijn al maanden hiermee bezig. Ja. Technisch, hoe kan het, hoe werkt het uit? Wat kan al, wat kan net? En dit is een zoveelste gesprek in een serie. En dan praat je over papier en dan praat je over techniek. En dan praat je met de minister en dan praat je met de werkjouwers. En nou, dat gaat dus, eindeloos heen en weer. En ergens moet dat landen in een akkoord. Ja, en hoeveel mensen zit hij dan af van tafel? Ongeveer? Wij zitten al maar een man of 20. CNV, FNV. CNV, FNV, MKB Nederland, VNO. NCW, ja. Heel leger ambtenaren. Ja.
Is het ik leuk eigenlijk? Zeker. Ja? Ja, ik had de leukste baan van Nederlands, is ik altijd. En dan ben ik al je meestal maar een zwierberop. En ik ga geen zwierberop. Nee. Maar nou is natuurlijk de grote vraag. Wat is eruit gekomen? Het meeste maar een zwierberop. Neem het al je maar op. De skiermakers. Wat ga je van elkaar krijgen? Ja, en dat is het geheim van de Smit. Nee hoor. Ja, wij gaan zeggen van we horen volledige radiostilte. Ja. We moeten nog even erop praten. Waarom is dat eigenlijk? Nou, het is een heel precair proces. Ja. En op het moment dat in de media komt en dat wordt uitvergroten en dan gaat iedereen ermee aan de haal. En dan weet ik één ding heel zeker. Dan komt er geen afspraak. Nee, dat snap ik. Dus dat maak ik een beetje tactisch versie. Je begrijpt dat, denk ik. Je maakt dat ik wel eens mee. Ja, knikken alle twee. Ja. Gelukkig. Ja, dankjewel. Ja, dan geven we toch nog naar jou, Fortuyn. Is er dan wel een beetje een soort van consensus over wat nou correct zwieren beroepen binnen? Is dat er in dat geval al wel? Nou, dat is dus heel ingewikkeld. Wij gaan iedere keer zijn, ik als vakbond ben drie dingen belangrijk. Wij willen naar een structurele regeling. Zwierwerk, dat is net hoe 2 jaar houdt het op. En ik hoe 4 jaar is er nog steeds zwierwerk. En wij willen afspraken maken eigenlijk zo dicht mogelijk bij de meesten. Nou, wij zeggen ze dan op CEO-niveau. Er krijgt geen landelijke lijst met zwieren beroepen. Ja, maar even waarom met die zwieren beroepen? Want ik vreeg me af, wat zijn zwieren beroepen? Dat is nou juist het probleem. Ja, er is geen wetenschappelijk onderzoek die zegt en dit zijn de zwieren beroepen van Nederland. En hij je daar zelf wel een listje kleerlisten van dit zijn de beide zwieren beroepen? Ik weet bijvoorbeeld wel heel concreet, als dit vol continu werkt, zo'n dagen in de weken, middags, jongens en 's nachts, dan wist gewoon dat wetenschappelijk meestal leven kwarter, dat is zwierwerk. Ja. Als het langdurig in de vol continu is, of dan in de zwaar best, of een politieman, dat had effect op die levensduur. Ja. Nou, dan is een aantal dingen, kies wel onjaan, dat is zwieren, dat is net zwier. Maar dat is net een landelijke list. Nee. Als dan protte fysiek werk doet, de werst in de bagageafhandeling van Schiphol, ja, dan sjouw je hele dag met koffers, dan haast wel degelijk zwier werk. Maar kom je hem daar in de zin van, nou, metaalbewerkers, neem maar wat. Maar ik daarin was dan weer zin, die ene metaalbewerker is net een andere metaalbewerker. Hoe lang doet dat werk? Bist op die 20ste tot die 60ste ermee bezig, of bist maar die 58ste metaalwerker worden. Dus het moest continu zien van wat past wel, wat past net. Ja, en wie het maar zei dat een landelijke list heen, dat maakt het heel overzichtelijk. Maar er is net één in dit land die komt tot een landelijke list met zwieren beroepen. Nee, werken je hem eigenlijk zondagen 24 uur per week ongeveer? Ja, we staan altijd aan. Hè? Maar mijn heid zei dat was, hoest er net altijd van te zwitten. Dat is ik zei. Ja. Dus. Ja, oké. Ja. Dat is wel heel makkelijk. Ja, goed. Je staat altijd aan, maar het is heel oorwerk. Als de voorbeelden die je neemt worden, dat ben echt de zwieren beroepen. Ja, maar ik zei, want we kennen het in deze arbeidsmerken. Ik mag ook dus net permitteren dat we een regeling hebben als de FUT, die voor iedereen geldt. We hebben gewoon heel gerichte maatregelen nodig. Mm-hmm. En dat betekent dat we net bezig zijn met een regeling dat iedereen maar zijn jouw de 60ste mag stoppen. Want we hebben gewoon een oer al te kwart nog mensen. Dus de minister zei terug dat wat ons betreft. Maar dus heel duidelijk wel omgaan van wat al en wat net. En hoe monitoren we dat nou, dat het natuurlijk de klauwen rint. Mm-hmm. Ja, maar ik vreemd me. Meestal zitten natuurlijk dat te wachten op een akkoord. Zeker. Vooral als je een beetje rot in die leeftijd in, dan denk je van, hey, hoe komt het nou? Kun je daar iets over zeggen? Daar kan ik een hele protte van zeggen, maar ik doe het net. Nee. Hoe vind je dat? Hoe mag die regeling komen wat jou betreft? Oh jeetje, nou, we zorgen dat die regeling ouder rint. En ik zou vooral zeggen dat in grote lijnen met die terugrin. Ja. Dat is eigenlijk vooral dat is die duidelijkheid voor je wat je klinkt misschien. Ja, maar ik gewoon, ik zorg bij de gemeente Heerenveen ben ik een man of 10 die echt een zwier beroep hebben, die een green werkje en dergelijke. Nou, die meesten zijn echt op een gegeven moment wel oud. En dan verzin je het volgens mij, dan heb ik je waarde al voor meer als aantoond. Ja. Dus dan ben je er ik wel aan tafel wat mij betreft. Ja. Welke leeftijd wil je om pensioen, Kramer? Ja, wollen. Als burgemeester hij het voorrecht om trots te maken tot je 70ste. Altijd gemeente hier dat wil. Ja. En zat ik er nou in staan, lijkt me dat wel wat. Ja. Maar hij ben meestal niet om jou die daar maar dwaande binnen die. Ja, zeker. Ik sta nog naar de 60 en ja, je het is het. Zoen je dank wel. Nee, ja. Maar je heb ik meestal zwagers, vrienden die richting pensioen gaan of daar al rond daar binnen. Ja, en de ene komt fitter hoe de eindstreep als de oren. Dat is gewoon een feit. Dan hoef je net alleen maar een zwier beroep voor te hebben, monsieur Boerwes. Ja, en het is ik vooral er moet een goede regeling komen voor de mensen met zwier beroepen, maar het is ik vooral voor werkjouwers en dan ben wij als gemeente natuurlijk om ervoor te zwaaien dat mensen echt fit die eindstreep heli kennen en dat mensen langer in het arbeidsproces bluwen, omdat we ze gewoon nodig hebben. Heel soort
vinden dat ik mooi, sommigen ik net. Maar het is heel situationeel. Hè. Het is heel erg persoonlijk gebonden. Maar ik denk dat we er heel soort aan de waan maken, allemaal voor de zwaring dat iedereen zo fit mogelijk hoe de eindstreep komt. En bijvoorbeeld in ons gemeentehuis wat we realiseren willen, ja, maar er dan ik verschenningen komen, zo bijvoorbeeld zo'n eten en dergelijke, zodat je goed op je mensen pas kent. Ja, dat is denk ik heel belangrijk. Hè? Want ik neem dan krijg ik het voorbeeld van die bagagehandelaars. Het is net goed dat mensen bij hun 20ste beginnen in de kelders van Schiphol en tot hun 60ste dan doggen. Nee. Dus mensen maar schrijnend is dat eigenlijk wel. Ja, dat is schrijnend, maar dat is ook een verantwoordelijkheid van de mensen zelf en voor de werkgouwer. Door het nou een hier of zien, maar maakt je dan een volgende stap en wat haast daar nodig om iets oors te doen? Want het perspectief om dat 40 jaar te doen, dat is net oké. Nou is er nog geen witte reek. We hier natuurlijk hier aan tafel zetten. Zeker, dat je misschien de piepje achter jou wat witte reek komen zo, maar dat is er nog net. Maar wat wil je nou eigenlijk bereiken? We gaan drie dingen zijn die heel belangrijk. Ja. Het moet een structurele regeling wezen. Want Zwierburg bloot in Nederland. Structurele regeling, geen tijdelijke regeling. Nee. Wij willen maatwerk leveren op CAO-niveau. Dan juist van wat past in die CAO. En we zijn het maar voor mensen met lege inkomens. Daar moet wat extra gebeuren. Want op dit moment juist de regeling, die tijdelijke regeling, die is aantrekkelijk voor mensen met een dik salaris. Die kunnen de broek van mij. En mensen in de skiermaak, mensen met een leeg salaris, die redden dat net. Die kinderen dat god van die trein hier eventueel. Nee, want dat was een stukje van die pensioenmast naar vaart naar ja. En dat kunnen die mensen zin net permitteren. Nee. Die drie dingen, die moet erin zitten. Ja. Ja, kun je daarmee akkoord? Ja, ik denk dat hij een hele goede uitgangspunt binnen. Meneer Vertuin, maar waarom naar de tekentafel? Ja, oké. We zijn waardig maar de tweede aflevering nog maar van de Frieske Wieken. Maar we gaan nou al een fenomeen. Een bak mayonaise. Ja, we hadden bak mayonaise weer terugbluzen. Uw app zit er natuurlijk weer voor mij. Bedoeling van deze rubriek is dat we even een paar zaken kwad terugnemen. Dat is van gewoon politici natuurlijk heel dreig kwad. Maar ik vreeg je een beetje hem toch. Valt ik zo alleen nog voor tuinlights in, maar dit is ook dat is natuurlijk wel weer mooi. In de Snitse week Noorderhoek, wie deze week ongeregeldheden. Jongeren tussen containers en de natuurmoetingstuin in de brand. Wat kun je hier eigenlijk zien als burgemeester zijn of als gemeente zijn, Johannes Kramer? Ja, vrij weinig. Behalve dan zat ik gebeurd is in Noorderhoek optreden. En zijn dat je een peer in de kladden krijgt en dat die even nooit gaan worden. Zodat ze een boetebetalling maakt of zo wat. De ouders onderspreken. En dan hopen dat het er mooi de schrik erin zit. Ja, en dan hopen. Maar meer dan dat ik net. Nee, want dit is een fenomeen. Waar het precies terugkomt, weet ik natuurlijk ik net. Maar ik heb wel dat er het illegale vuurwerk weer een mooi bakken vol Nederland binnenstroomt. En ja, als je dat hebt, dan stap je dat net tot 21 december onder je bed. Dan word je nou, ik heb een jaar letten. En ja, dat is wat gebeurt. Ja, had dat nou in Dokkum gebeurd? Zou je dan zeggen van nou, ik kom in elk geval hier rond tafel zitten om hier over dit onderwerp te praten? Ja, waarom net? Nou ja, we gaan Janne Wietske de Vries, de burgemeester van dat is Friesland, ik vreeg. Zuidwest-Friesland. Ja, Zuidwest, ja. Ja, ik ben even niet de war. Maar die hier hoorverplichting. Ja, dat ken. Dat is prima. Maar wij hebben natuurlijk ook maar oud en nij hebben ik van dat soort geouwe hoer. En je ziet ook een categorie die onder het recreatierellen is. Die toch een sport-t-shirt om de politie erachter om je te krijgen en dan het matje dat je fut kan maken. We zoeken het kwad van. Vergriezing op de werkvlier. Nou, dat is keurig trouwens. Vergriezing op de werkvlier. Haast nergens werk je meer 55-plussers als in Friesland. Wat is hier eigenlijk het probleem van? Nou, dat is een probleem maar straks wordt zie je hier nog een veel groter probleem. Hoe krijgen wij straks bezig met het werk hier? Op het moment dat een hele grote mensen met pensioen gaan en misschien zelfs nog wel maar weer beroep nog jeder. Het werk met wel die inwerken. Dat betekent dat het echt schakelen in mast. Want dit is in Friesland, wordt dit zien hier echt een issue. Wat is dan het probleem? Wat wordt dan hebben we nog meesten? Dan hebben we nog meesten. Nee, dan hebben we meesten van Boeteland naar Nederland naar Helly. Dan krijgen we een migratieprobleem. De uitdaging is, zeg ik iedere keer, van jongens, Nederland is maar een postregel. 300 kilometer de ene kant op, 200 kilometer de andere kant op. Ja, je moet er wel voor zorgen dat Friesland een hele aantrekkelijke plek is om het werk te blijven. Om je te wijnen, om je te werken, goede verbindingen. Want als dat net dost, dan rijd je bij... Een lelielijn bijvoorbeeld, maar dan geven we daar inderdaad. Bijvoorbeeld, want op termijn komt het op achterstaan. Dan je een jonge mensen hier voort. En dan krijg je een vergriezende bevolking. Ja. En dan gaan we net niet meer in de zorg. Dan hebben we net geen politiemensen meer om achter die mensen te vliegen. Nee. En dan hebben we geen mensen meer in de machinebouw. Nou, vul maar in. Ja. Hij met Noorderlocht, jongen? Nee.
We zitten te vergaderen. Ik neem je elke keer voor om dan... het is net zo vierbuis. Maar uw wethouder Hanneke Jouta weer me voor, want hij hier toch een jaloers mooi in de foto op de app zetten van bij haar achterhoes. Dat de dikste ook net. Ja, die wennen die verven, dus schitterend. Ja, ik weet van hem, ik werk maar al die fotootjes al op de social media zeggen hier, wie has geen in die net zien hier, maar wij aan tafel hadden ze al hier net zien. Ja, schiet ik nog een komeet om te komen. Dus daar, werk je die het beste zien? Ja, in de loft. Mooi, goeie tip. We maaien haast misschien weer 130 km per uur rijden op de Afsluitdijk. Ik zit haast en misschien, omdat er nog onderzoek die worden mat. Ben je mij eigenlijk voorstander van 130 km per uur? Pure symboolpolitiek. Het is echt onzinnig. Ja. Onzinnig, Jelle, zo dat al, ja? Nou ja, zeker als je nou zeggen waar je op uitkomen of jouw stukjes diek in Nederland, waar dat dan misschien ken, hè, dat weet ik nog net zeker. Dat ik van, nou, dan ben we oren dingen, we hebben eerste oplossingen voor vinden met. Vond ik mooi om te zien, volgens mij weer bij hem op televisie. Zo'n bouwbedroeg die zei van als ik maar terugrieden ken, dat vind ik nog belangrijker op de Afsluitdijk dan dat ik de 130 rieden ken. Nou, pak dat dan eerst aan, zoek zeker. Maar het is toch mooi dat de drijf jou maar niet thuis binnen. Ja, maar had je die, kijk wat Soetendaal zei, als je die Afsluitdijk net ompakken willen, wat ik in de kranten stuur, maar die sluizen en dan denk je, wat wil je nou? Ja. En ja, Bob, 130 rieden, ik vind het net verkeerd, ja, maar als je nou 100 kilo, bedoel, als je nou 100 rieden, dan rieden die links en rechts voorbij. Wat smiet het op? Het is Tiet van de Vraag uit Den Haag. De Vraag uit Den Haag. Ja, Else Wieke hebben we een Fries uit de Eerste of Tweede Kamer. Dit keer is dat Mariska Rikkers-Oosterkamp van de BBB. Goedenavond. Vanavond de vraag uit Den Haag van mij. Ik zou heel graag willen weten van de gasten, hoe kunnen we ervoor zorgen dat de verbinding tussen Den Haag en Friesland nog veel beter wordt? Waar maak ik je voor ons, Jan? Waar kun je een goed antwoord op, Jan? Het is een hele algemene vraag. Nee, ik vul hem even in voor het kierstelsel verhoren. Oh, ja. Zo. En dan? Nou, en hoe? Omdat er een betere regionale, dat is een eenzijdige vertegenwoordiging in de Tweede Kamer, waarbij dus de Rijnstad de oorhorn het. En ik zit dat dan aan een districtenstelsel matten, maar wel nooit een kierstelsel waarbij je dus meerdere districten helemaal evenredige vertegenwoordiging, zodat meestal een betere binding is tussen het Kamerlid en de regio. Ben er nou dan te min Friesen in Den Haag? Nou, naar verhouding weet ik het net, maar het is mooi, hè? Meestal als Mariska, die natuurlijk Friesland kennen, die daar dan de kunde en de lijntjes, de netwerken, ik mij nemen daarin. We hebben onlangs bij ons meestal de ambtenaren uit Den Haag op bezoek gehad. Nou, die komen dan met die machine jochenen. Die zeggen dat echt als een soort teamuitje, helemaal naar Friesland. Ja. Dus het is net alleen maar in de keer, maar het is ook de mensen die daar voorbereiden en die daar werken, die moeten we vooral uitdagen om hierheen te komen en korte lijntjes te hebben. Want het is soms echt Olympische afstand om van Den Haag helemaal hierheen te komen. Ik denk dat dat nog veel belangrijker is dan alleen in de Tweede Kamer. Die hele ambtelijke top. Zeg ik wel eens, die had geen idee wat er in de regio speelt. Of het nou Friesland is, of Twente, of Zeeland. Nee, dat klopt. Beetje arrogant dus eigenlijk. Teken het voorbeeld, we zitten allemaal ruimte voor Defensie. En dus ambtenaar die had contact met Defensie. En die kreeg een bericht van, wil je alle mensen nu de Lemmer even waarschuwen dat we langskomen? Want er komt bij de Lemmer komt, want dan zou je nog contactpersoon in de Lemmer hebben. Dan word ik graag van je weten. Zo ja, dat is aan de orenkant van Friesland, meneer. Hè? Dan bedoel, hier is even net in de gaten dat het bij u om... Dus ik ergens in het noorden. Ja. Maar er is wel sprake van een goede Friese lobby? Ja, ik denk dat mooie Kamerleden, dat we daar zeker us merken litten. Aan de andere kant, ik vind wel dat er wel elke regio telt. En in het rapport wat er luidt, ja, ik ben wel heel benieuwd wat ze daar nou met dwang. Want het is al een mooie woorden, maar praatjes vullen geen gaatjes, boter bij de vis. En het gaat net om yield, maar het gaat bijvoorbeeld om structurele verbetering. Als je zorgt wat er met het mbo-onderwijs gebeurt, hoe dat meer en meer opschaalt. Bij een voorbeeld, een jonkje het weer iets naar Drachten op Squal, een hele onbalance reis. Ja, zeker. Vindt het hartstikke mooi, maar die opleiding gaat naar Snits. Ja, dan gaat dat jonkje net meer naar Snits staan, want dat is gewoon 4 voort. En daarmee krijgt die kwetsbare groep van mbo, een vakmensen die we nodig hebben aanstaan. Ja, dat raakt het op achterstand. Dat is net altijd met yield op te lossen, maar je met structureel verbetering en er is te min om te denken voor. Ik dacht misschien één ding wat help ik in om Den Haag dichter bij de provincie te krijgen. De Lelylijn. De Lelylijn. Ja, toch wel. Ja, zeker. Ja. Dicht bij het volgende onderwerp. Want Jelle Soetendaal, wethouder van de gemeente Heerenveen. Maar je bent natuurlijk de grote man achter de Lelylijn.
Nou ja, dat weet ik net. Maar een van de meesten die er pleitbezorger van is, zeker. Hoe ben je hier nou eigenlijk? Maar de trein? Ik ben nou met de auto. Maar de auto? Ja. Waarom net maar de trein dan? Nou ja, dat weet ik net eigenlijk. Daar heb ik net eerst naar Sjoerd of een keer makkelijk komen kennen. Nou, ik weet wel dat de oude onderweekend weer tussen Heerenveen en Leeuwarden net altijd lieke makkelijk. Nee. Toch werkzaamheden, onder andere. De Lelylijn, hij kost het 13 miljard euro. Daar is pas 3 miljard euro van reserveerd. En nou had staatssecretaris Chris Jansen nog zijn dat hij die 3 miljoen misschien ik wel van wat oorsbroeken in. Ja, is dit eigenlijk gewoon kansloos, die Lelylijn? Nee, dat denk ik net. En nee, dus meestal denk ik al dat we eens verrekken hebben maar die 3 miljard. Maar is die 3 miljard net ontstonden. Dat is eigenlijk al in het vorig kabinet het zijn van nou, we willen echt een serieus gebaarmeisje dat we die Lelylijn belangrijk vinden. En we zetten 3 miljard kleer. Maar we wisten al wel dat dat net genoeg was om de lijn aan te lezen. En ik denk dat je over Friesland in verbinding stellen willen met de rest van de regio eerst alles. Met Grains en de Oorregio, Emmeloord en Lelystad. Maar ik nog verder naar Duitsland, Hamburg of naar Brussel. Ja. Dat zo'n snelle verbinding nodig is. Om in Friesland te bouwen aan uw stakkomst. Ja. Even kwart, even de peiling hier onder tafel. Piet Fortuyn, ben je vaststander van de Lelylijn, ja of nee? Grut vaststander. Joris Kramer, vaststander, ja of nee? Nou, dat waar we dan beschermen aan elkaar hebben. We zijn van die Lelylijn dat erom werken wordt. Ik vind iets aan overbouwen. Dus ik denk wel dat het goed is dat er naar sjoend wordt. Maar er zit nog heel wat. Je even denken of ik hier akkoord mag gaan. Maar er is binnen wel grote vragen die. Waarom is ja of nee net mogelijk bij dit? Nou, ik wil wel ja. Ze is alleen wat heb je dan? Hè? Je moet er nog hoeveel maakt je daar? Ja, Lelylijn. Maakt het nog daar dan miljarden om bijdragen? Ja, ik vind dat wel een heel grote prijs. Dat is net de volle kosten, dat is je domme. Nou, ik zou zeggen, vind nou eerst eens een keer een exploitant die dat ik exploiteren wil. Die het soort van ik in dat ding exploiteren, want dan ben je al een heel stap verder. Ja. Maar ja, deze staatssecretaris liet net echt enthousiast te zijn. Ik denk dat er nog wel wat gebeurt. Nee, dat klopt. Nou, hij zit er nog een krek, dus hij moet misschien ook nog wat hulp worden hier en daar. Maar ik vond wel het voorbeeld wat je ook krek neemt voor het MBO wel heel mooi, want als wij in Friesland onze voorzieningen die we hebben, die we ouder hier met elkaar opgebouwd hebben, als we dat behoren willen, dan is het in verbinding steken met de regio. En die lijn is maar een middel om dat soort dingen goed met elkaar te organiseren. Ja. Het onderliggend OV goed organiseren en goede verbinding met Grains en orenplakken. Dan kennen wij in Heerenveen bijvoorbeeld het voortgezet onderwijs en MBO Oerijn horen. Maar overal maar die opmerking van de staatssecretaris Chris Jansen, die dus zei, er is nog wat 13 miljard kost je. Ja. En 3 miljard, dan komt er nog 10 miljard bij. Dus ik had net op je spaarrekening staan. Dat maakt toch flink wat bij. Ja. Maar dan zelfs die 3 miljard, daarvan zei ik van nou, dat steken misschien ik wel in orde dingen. Ja, dat weer bij van de week. Dus, wat voest daarvan dan? Nou, er zijn nog wat dagkoersen, maar wat een staatssecretaris of minister zei bij dit kabinet. Dus ik heb het idee dat de Kamer hem al even wat corrigeert het daarop. Maar is dat beleid of goed beleid? Is dat? Nee, en je moet dit is echt wel een investering die je leest net de spoorlijn voor een periode aan. Hè? Dus het is voor een langere periode. En hij leidt hem morgen nog net. Ik denk dat we best doorgaan dat we in 2034, 2040, dat we dan beginnen met aanlezen. Dus het kabinet kan ik nog even sparen voor de rest van het 10 miljard. De Rijksbegroting is 400 miljard per jaar. Dus wat je dan nog wat 10 jaar lang een miljard per jaar aan de kant zetten, dat verneem je haast niet hier, zoek ze. Maar het is gewoon, het heeft mijn visie te maken. Dus zitten hier nou meesken bij het Rijk die denken van ja, deze investering in de Rijksinfrastructuur is nodig. En daar kiezen we voor. Ja. Dan is de eerste stap dat we daar nog meer onderzoek naar doen. En in dat onderzoek heb ik nog deze manier van financieren, Sjen. Ja, maar wat er wel komers is hier ook. Het is de kosten gaat voor de baat uit. Een investering in infrastructuur, die kun je helemaal kapot rekenen. Wat is nou het rendement van een waai, een brug, een viaduct, een sluis? Maar het is ook een investering in een structuur die zelfs is. En dan vind ik wel dat wel degelijk de regio er heel bekijkt van aankomt. We vrij makkelijk investeren in het westen van het land. En het is een investering die leent net altijd mijn direct rendement. Maar dat leidt wel tot iets anders. Nou, ja, arbeidsmarkteffecten, wen je, zwaar je voor een leefbare regio, of zwaar je voor dat de bereikbaarheid groter wordt. Ja, het is dan nog maar drokker, dan kom je nog meer Westelingen, daar hebben we helemaal geen zin in. We zijn maar een landje van 200 bij 300 kilometer, waar hebben we het over? Nee, ik zie natuurlijk. Nee. Maar er ben nog mensen die dat wel denken natuurlijk. Tuurlijk ben die er. En dan ben ik mensen die binnen op zien. Maar als we even vooruit zeggen, mijn onderwijs en mijn wijnen en mijn arbeidsmarkt,
hoe mooi is straks mensen in een snelle trein stappen van Greens naar Amsterdam, studenten van Amsterdam hier om het werk. Het levert gewoon heel prot op. Ja. En ik zie best risico's en ik zie best wel dat het prot heel is. Ja. Maar we hadden over een lange periode. Ja, en ik ga dan eigenlijk nog nooit een infrastructuurproject zien wat rendeert. Het is een investering. Hè? Ga je er dan wel vertrouwen in, Soeterdaal, dat het er komt? Nou, het zou heel mooi zijn om de volgende stap mij maar kort te zetten om dat verder te onderzoeken. Dus de rapporten die er nog liggen tonen aan dat het meerwaarde heeft. Ja. En ik vind het wel mooi wat je zegt, want de verbindingen en jouwen natuurlijk altijd een bepaald effect op een regio. Dus voor het noorden is dat echt van belang. Wij kennen als Heerenveen hoe mij praten. We zijn ontstonden op een kruispunt van dwarsvaarwegen. Dat heeft dus het noorden gebracht. Toen met de snelwegen daar kwam, eerst nog enkelbaans en met de inzet van Wiegel destijds fjouwerbaans. Ja, maar van dat hele van alles bracht. Dat is een mooi verhaal. Een kruispunt van spoorwegen zal ik Friesland van alles brengen. En de kwetsbaarheid bij Meppel. Het is gewoon eigenlijk ongekend dat zo'n groot deel van het land maar langs één spoorlijn te berekenen is. Ja. Daar moet je echt wat anders doen. De FNP wie trouwens nog tijdens de verkiezingen in de Lelylijn. Is dat dan, ik zie nou, je bent al wat gemaakt. Ze zitten voor mij in een coalitieakkoord en daar hebben ze er wat over kunnen. En prima, ja, maar ik bedoel, kijk, dat Soeterdaal, ik zei, dat is pas in 2040, maar de onlis beginnen. En die discussie mag ik vieren, maar het is net al het enige. Friesland wordt nou de gasprovincie van Nederland. Als je ziet dat in mijn gemeente al in 30 miljard aan gas bijdroegen is onder staatskas. Wat had je nou in hoe gaswinning? Nee, maar, de Lelylijn? Nee, maar wat ik zeggen wil is dat de Lelylijn is natuurlijk een middeltaan doel. En dat doel kan ik de jonken mijn oren en met net alle kaarten op en mij verstrieden. Maar we moeten net zeggen van nou dat is het enige zalig maken. Want je moet ondertussen ik horen dingen. Dus infrastructuur, de aquaducten, de oudste dik niet zo neemt. Ja, en dat liet het krijg al interesseert dat Den Haag al net. En wordt daar meneer Matleden en meneer Jansen die toch krijgen van ja, laat maar zitten. Minister. Ja, dat moeten we net accepteren. Nee, want? Nou, wij hier bij dit land en wij dragen er net zacht zin nog aan bij. Had Soeterdaal jou wel een beetje tjoeg eigenlijk? Mooi. De Lelylijn komen maar. Nee, maar als Anno-gemeente ben wij voor die Lelylijn, dus dat heb ik al bevestigen. En in die zin is het natuurlijk vanuit Heerenveens optiek dat wat oorzaaks van uw dokken, maar in die zin altijd in Heerenveen Rijn dript het bij ons. Ja, maar het scheelt voor dokken ik een oren rieten dat je naar de Amsterdam gaat met de trein. Dus. Ik denk dat het heel belangrijk is dat het noorden ik vol daadkrachtiger waalbaar oploopt. Het noorden is net alleen in Friesland, het is net alleen in Greens, het is net alleen in Drenthe. Als mensen trein, dan gaat vol meer power. Ik wil het maar graag houden over de opvang van vluchtelingen en asielzoekers in deze provincie. Eerst naar de situatie in de gemeente Kramer, de situatie in Dokkum. Het COA had je hem vregen om een asielziekerscentrum te komen. Een liedskalig centrum van maximaal 250. Dat komt er voorlopig net. Sterker nog, de coalitie in jouw gemeente Noord-Friesland is knapt op dit onderwerp. Er kwam een draagvlakonderzoek. Daaruit die blijkt dat 60% van je gemeente tien is. Ben je zelfs eens voor de komst van een AZC in Dokkum? Ja, dat hebben we toen ik verdedigen, ja. Maar je zelf persoonlijk, ik bedoel persoonlijk? Ja, zeker. Ik denk dat we onze verantwoordelijkheid op dat punt nemen. Maar. Ja, dus als je in jouw achtertuin komt, vind je dat ik geen probleem? Nee. Sterker nog, daar wil ook ik sprake van. Dat zoek ik hier ken, ja. Want in ieder geval wie een treinlocatie, die treinlocaties hier staan maar in jouw achtertuin West. Ja. Daar heb je ook geen probleem. Achtertuin, net op druwen. Maar nee. Wel in de beurt, ja. Ja. Dus de FNP zit je wel positief in? Nee, de FNP is wat oors. Je vreemd me als persoon Johannes Kamers burgemeester. Ja. En de FNP in de Rie heeft natuurlijk zijn eigen mening. Ja. En hoe zit de FNP in jouw Rie daarin? Dat mag je hun vregen. Ik zit hier net namens hun, hè? Ja. Nee, dat snap ik. Ja. Omdat de coalitie daar op knapt is. Ja, maar tegelijk is ik een mooie ondernaam. We willen wat we van de status houden. Dus dan wat we maximaal voor status houden. Dwang kennen, zodat we er eventueel wat in dwang kennen. En de jonkeren zijn wanneer die drie locaties vallen wat er hier betreft af van een AZC. Maar het zou net dat er geen AZC komen kan. Daar moet nou uitwerking aan worden. En dan maar we zien hoe in dit dossier verder kennen. Ja, 60% dat zijn negatief te wijzen. Mag je dat dan nemen? Dat is onder Rie. De Rie neemt dat besluit uiteindelijk. Die gaan nou aanstaan naar aanleiding van hoe het college op de motie reageert. Hoe gaan we verder in die dossier? En die zullen daar dan een oordeel op vellen maken. Ja, wat vind je? Nou ja, ik heb wel zo'n teken instaan. Alleen het is onder Rie. En die heeft dat draagvlak onderzoek houden. En die zullen zien maken van hoe verhoudt hem dat dus als het om jou leidt, dan komt het er gewoon een punt.
Nou, het luidt hem net om mij. Want het is goed. Nee, maar dat is volgens mij vraag. Nee, maar wij hebben dat in de tijd. Ik zei instutsen, ja. Oké. Ja. Ik zie nou eens verantwoordelijkheid op dat punt nemen. Maar. Ja. De springingswedstrijd dat je gemeente 234 plakken opvangen creëerde matten. Hoe volle ga je hem nou eigenlijk? Asielzoekers 0. Ja. Hoe kan dat? Nou, we hebben in het verleden hebben wij in 2016 het COA toen nog maar de gemeente Dongeren die al in heel 4 hinnen zo'n AZC komen van 650 mensen. En toen soort COA op het lijst, ja, laat me zitten, dat we net. Nou ja, ik denk dat die kans toen misten we is voor het COA, waardoor we nou een opvanggebrek hebben in Nederland. Ja. Dus in die zin hebben wij aan de andere kant vangen we wel minderjarige statushouders op in Dokkum. We hebben tijdelijk 74 vluchtelingen opvangen in Kolm. We door 200-300 Oekraïners hebben op dit moment. Dus de gemeente docht ik al heel soort. Ja, maar er is natuurlijk vregen om maar die springingswet ter Apel bij Gelieks te ondersteunen. Om het te spreiden. Hoe provincie nou had gemeente had hij ondoneerd. Kun je dat een beetje uitlezen naar je collega-burgemeesters dan ik? Nou ja, het is een poging die in de gemeente. Dat is nog net uittieten. Nee. De spreidingswet hield nog steeds. Dus dat betekent dat op enig moment zal de provincie of het Rijk bij u zo'n onklapje en zegt, nou, mensen, hoe liep het? Ja. Nou, en dan zal de gemeente daar een antwoord op maken. Ja. Ben je dan niet bang voor opstand in de gemeente? Omdat zo'n groot percentage... Nou, in Noord-Eerst-Friesland ben we net zo gauw benauwd. Oh. Maar dat het een heikel punt is bij de bevolking, dat mag duidelijk wezen. En dat, en dat is iets wat je net van onachtzamen maakt. Als 60% van je mensen onjouwt van dat er de grote moeite mee hebben, ja, dan luidt er wel een uitdaging om dat op een zandwanige manier te doen, dat het ik een beetje skikt en past. Nou, dat is net makkelijk. Ben je daar eens van schrokken dat 60% Tjimbi? Nou, die enquête is houden in dezelfde week zoals dat de nationale verkiezingen er weer in november. En nou ja, het correspondeert redelijk met de uitslag die wij hier, dus in die zin schrok ik er net van. Maar het is wel stevig en vooral in vergelijking omdat je weet dat we in de jaren 2000 650 asielzoekers zonder al te volle gedoog opvangen heen dokken. Situatie in Jereveen. Op Jereveen gaat de tijdelijke opvang van Oekraïners dicht. Wie houden de week in Nijs. Waarom is het eigenlijk? Ja, dat een hele oor achtergrond als het AZC, hè, want dit is Heerenveen de hub zeg maar, voor Oekraïnse vluchtelingen. Hè, dus die vangen wij eerst een paar dagen op en dan gaan ze naar orenplakken in Friesland. De bedoeling is eigenlijk 3 dagen en dan terug. Maar dat gebeurt en dat net slag het net, dus hij raakt het vol. Komt ik omdat er op orenplakken in Nederland geen hub meer is. Hè, dus de taststroom is ik grutter worden en de uitstroom minder grut. Dus wij nou zijn van dat levert ongewenste situaties op in de hub. Zaals. Dus de hub is de tijdelijke opvang, hè? Ja, precies. Zoals het meeste zitten daar gewoon echt 4 te lang, maar eigenlijk op stapelbedden, maar gedienstjes daartussen, hè? Want dat is het. Het is een soort bivak waar je even verbloeien kennen, maar daarna moet je eigenlijk zo snel mogelijk naar een normaal plak daar. Ja, want je willen dat die mensen dus eigenlijk sneller naar een permanente opvang gaan, of een, nou ja, hoe noem je het eigenlijk? Net een permanente. Ja, gewoon ergens verbloeien kennen. Ja, dat gebeurt net. Daar kun je zelf eigenlijk niks aan doen. Ja. Nou, ik denk dat we werken alle gemeenten in Friesland hut aan, dus dat doen we best wel. Wij vangen meer Oekraïners op dan dat wij tals meer tegen dwaamaten zoen als Friesland. Ja, maar goed, Utrecht is de hub. Tegengang bijvoorbeeld op orde plakken, dus dat jouwt extra druk op de dingen die nog wel hier binnen. En hij moet nou eerst gewoon echt uitstroom hebben en dan, dan kan hij weer voorzichtig weer meesken in. Ja. Want het is net hygiënisch wat mensen nou zitten. Het is net skin genoeg. Ja, maar... Nou ja, dat weet ik net. Ik ben er zelf net West, maar ik heb me nu een voorstelling van mij dat jou iets inricht om eigenlijk mijn stapelbed en wat gedienden ertussen om de kwart te verbloeien, maar je verbloeien in plaats daarvan een langere tier. Dat net. Ga je net op inrichten. Je net een oorplak in de gemeente creëren waar die mensen te landen komen. Dat denk net om miljoenen of duizenden mensen. Je wil eigenlijk net heen en weer slepen bloemen met mensen. Dus we hebben die hub inrichten, juist als een soort springplank naar een oorplak. Die opdracht leidt natuurlijk nou al bij iedereen. Ik in Heerenveen hebben we natuurlijk ook permanente opvang op oorplakken. Maar de hub is voorlopig dicht. Ja, hoe frustrerend is het eigenlijk dat de rest van Nederland minder doet dan Friesland van die opvang van de Oekraïners? Nou ja, ik bedoel, die werd het niet om de opvang van Oekraïners door wat wij dwang kennen. En dat is natuurlijk vooral vervelend voor die mensen zelfs. Ik merk dat we een heel soort Oekraïners bij ons ontwerp binnen. Nou, we hebben een aantal fabrieken in Haarlem. Nou, wat het mooi vrede is in de Oekraïne en zo'n halve waarom gaan. En een aantal werkjaren bij ons echt een groot probleem. Dus, ja.
Dus dat is eigenlijk hartstikke mooi. Dat ze er binnen nou. De omleiding is heel triest natuurlijk. Nee, en dat gun je geen in. Maar een aantal bedrijven bij u die hebben er een hele goede arbeidskracht nog aan. Ja. Je bent dwaande in de gemeente Noordoost-Friesland om mijn nieuwe coalitie. Maar jouw partijen onder andere, de FNP, de gemeente Belangen, ChristenUnie en het CDA. Kun je al wat zeggen over de opvang van de asielziekers in combinatie met kun je er zelf helemaal niks van zeggen? Nee. Bemoei je je net mee? Nee, die onderhandelingen geen totaal boeten mij om. Jij er wel eens wat? Nee, dat was een heel mooi. Kijk eens, Fortuin, dit is ik niks over. Ik wil dat het goed gaat en dat eindtakken Mieke misschien wat nijs naar buiten komen kan. Dus het gaat de goede kant op. Wat ik begrepen heb. Je kent het kniepenpunt worden nog? Dan moet je hun vragen. Maar het staat op zelf natuurlijk dat het een lastig punt is. Met men natuurlijk goed op praten. Maar ik snap wel dat het jouw positie net is, maar ik denk je bent journalist, dus je maakt je werk ik doen. Nee, ja. Als je me dan uitvraagt in hoeverre het dan terecht is dat je dat afskeurt, of dat ik vind dat je eigenlijk wel wat verzin maakt. Wat vind je hem eigenlijk dat Kramer? Ik denk dat Kramer er gelijk had. Ja. Hij gaat er net over. Ik ga er net over, nee. En dat is maar goed, hè? Ja. Precies. Ja, en dit ben ik wel onderwerpen waar het echt ziekje is naar van dat zal voor de media ik was wezen. Van hoe houden we nou iedereen een beetje heel hierin? Hè? Want ik begreep heel goed de zwaarden van mensen waar het AZC komt. Dat zou ik zelf hebben als ik de nest en BN heb en zo. En tegelijkertijd viel ik iedereen wel de opdracht om er iets mee te dwan. En dat kun je net even in 4 minuten naar mensen uitlezen. Dat vreet gewoon dat je met mensen in gesprek gaat. Maar is die angst terecht? Nee, ik denk vaak net. Want wij hebben ik de ondervinding. Wij hebben in het verleden een AZC gehad. En toen dat we futgong, vond iedereen dat verschrikkelijk. Hè? Dus toen het kwam, vond iedereen het spannend. En toen we futgong, woonden mensen dat net. Dat je op een aantal ordenplakken in Friesland volgens mij nou ik waar de termijn van China er bijvoorbeeld op zit. Maar goed, ik snap wel dat mensen, het speelt een heel soort bij mensen in de omgeving. Meestal zie ik een huis voor hun eigen baan bijvoorbeeld, omdat die langer thuis wonen en dan kan de overheid ik net leveren. Dus ik snap wel dat er allemaal kritische vragen komen. Angst is net terecht, maar wordt reëel. Ja, dus je maakt er echt alles aan doen om dat onveiligheidsgevoel zo vol als mogelijk beargumenteerd ik om te gaan. En er speelt heel wat. Hè, en mensen. Toen wij maar die 3 locaties gaan, heb ik zijn info in hand. Nou ben je net in 4 minuten, 9 minuten praten met mensen. Hij is soms echt 20 minuten om die hele uur met mensen niet te praten, niet echt grote problemen mee hebben. En er speelt heel wat in dit land op dit dossier. Dat vinden de mensen echt. Ik heb heel lang toch dat het juist polariseert dat mensen heel verschillend binnen. Maar het grappige is dat het juist polariseert dat mensen heel erg gelijk binnen. Dus die mensen die hier komen, ben ik er wel mensen in mijn gezin die op ziek binnen een huis. En diezelfde mensen zit ik aan de andere kant van de tafel. En die denken van we ben je de schaarste met elkaar aan het verdelen. Wie is hier nou eigenlijk de bovenliggende partij? Hè? Dus, en om daar een goede gesprek met elkaar over te hebben, dat is wel van belang. Ja, dat vind ik een mooie stap. Dat denk ik een beetje te maken. Ik denk dat heel grote mensen dat ik snap. Het is een beetje, zeg ik altijd, een beetje een solidariteitsvraagstuk. Die spreiding hier een charme in zich. Iedereen doet mij. En zo goed. En ik denk dat gevoel ik heel belangrijk is. Dat misschien ik zeg, jongens, iedereen helpt een beetje. En die misschien wat meer als door. Maar het is wel een nationaal probleem en dat is net voor wij rennen. Ja, dat vind ik nog mooiere conclusie. Dit wie de Frieske Wieken. Hoe zit jouw Frieske Wieken eruit? Mijn Frieske Wieken? Dat is we wonen een beetje in de tuin. Maar er worden wat ballen in de groen. En even wat andere dingen waren in de holle. Bijsliepen? Een beetje bijsliepen. Maar ik wil goed maar een beetje minder sliepen. Hoe zit jouw Frieske Wieken? Ja, wij hebben op je doorzen lezen van een Zweeds meubelwaar in huis. Dus ik denk dat ik aan de slag moet. Ja. Die heel blauwe, ja. Hoe zit jouw Frieske Wieken eruit? Moment ik langs het voetbalveld staan, even Sjen en dok op zelfs, hè? Be quick. Keurig. Zeg waar? Ik weet even net zien wat ze maken. Mijn zoon speelt in de jeugd onder de 15 in. En staan te morgen even lekker te rieten in de ijshal van Ljouwert. Ja, mooi. Volgende week zit hier rond tafel Aad Jelle Soeboer, Tweede Kamerlid van de NSC. Dit wie deze Frieske Wieken, volgende week werden na je Frieske Wieken.